Het tussengerecht, de aspergesoep. Nou, de aspergesoep, die hebben we net al eventjes op het vuur gezet. Als u dat nog niet heeft gedaan, kunt u dat nu doen. Nou, als die gekookt heeft, schenken we hem in het kommetje. Hierop strooien we de peterselie. Verdeel dit mooi over de kommetjes. En daarna doe ik eigenlijk van de chorizo-olie een heel klein puntje ervan af. Deze meteen weggooien voordat hij zo in het eten zit. En dan schenk ik er een klein beetje chorizo-olie in. Dan pakken we de crunch van aardappel en serranoham. Deze doen we er overheen. En het is hem. Voordat u hem gaat eten zou ik als tip geven om van het hoofdgerecht boxje vast even wat spulletjes in het water te doen. Zodat het vast warm kan worden. Het zakje crème kan erin. Het zakje met de parelhoenden kan erin. En het zakje met de aardappel, koolrabi en de shiitake. Deze kunnen allemaal in de pan met water. En dan zit er ook nog een heel klein bakje jus bij. En die kan u losmaken en in een pan doen. En die kan ook vast een klein beetje warm worden. Maar geniet eerst lekker van de aspergesoep.